Ja, vrienden, was wat een vreemd interview was dat, zeg, met die Nick en die Simon. Ja, ongemakkelijk voorbij, zou ik maar zeggen. Ja, je hoeft geen gedragsdeskundige te zijn om te zien dat die lichaamstaal, die maakte het wel duidelijk hoe het zit tussen die twee. Ja, ik bedoel, die Simon. Kijk, ik ben natuurlijk een ervaringsdeskundige, vrienden. Ja, daar kijk je naar. Ooit zat ik natuurlijk in een duo. En ik ben ook mee gestopt met het duo. En ik weet dus, die Simon, hoe die zich voelt. Kijk, die Simon, kijk, dat waren toch al nooit, heb ik begrepen. Die Nick en Simon waren nooit al echt vrienden. Waren geen vriendjes vroeger, nee. Die konden toevallig aardig samen muziek maken en samen leuk zingen. En ineens hadden ze succes. En toen dachten ze, nou ja, dan blijven we maar bij elkaar. En dan gaan we er maar mee door. Maar goed, die Simon, die had dat natuurlijk na een tijdje al wel gezien. En zo zit dat gewoon in een duo, vrienden. En dat is net als in een huwelijk. Het is gewoon, de emmer komt uiteindelijk vol en gaat overlopen. Het zijn allemaal kleine dingen, irritaties, dingetjes die gezegd worden, dingen die mensen doen. En dat loopt op en dat loopt op. En op een gegeven moment had die Simon het helemaal gehad met die Nick. Ja, en dat kon je gewoon dwars door het tv-scherm zien. Ja, die gasten die hebben gewoon heel weinig nog met elkaar. Nee, niks. En die Simon die dacht alleen maar bij zichzelf jarenlang, niet pas de laatste 2 jaar, al een hele tijd, hoe kom ik hieruit en hoe moet ik hieruit weg? Want hij zit natuurlijk in een succes. Dat zat ik toen ook. Spaan en Vermegen was gewoon een succes. Ja. En als je dan besluit daaruit te willen weggaan, dan is dat helemaal niet zo makkelijk. En daar heeft die Simon ook mee te maken. Ook op dit moment zelfs nog. Ja. Want er komen heel veel tegenkrachten. Ook allemaal mensen die daarachter werken. En mensen die daarmee te maken hebben. Mensen die ook weer heel geld aan dat duo verdienen. Die praten allemaal op hem in. En die zeggen allemaal, niet doen, niet doen, niet doen. Blijf in dat duo en ga zo maar door. Daar heeft die Simon allemaal mee te maken. En die Simon, die gaat natuurlijk niet daar op tv vertellen wat hem allemaal irriteert. En waar hij allemaal een hekel aan heeft. Bij die Nick, dat gaat hij niet vertellen. Nee, dus die houdt het een beetje algemeen en die zegt, nou ja, de lol was eraf. Oh, de lol was eraf. En dat was dan de reden. Dat is de reden niet natuurlijk, vrienden. Dat weten jullie en ik. Dus we zaten daar te kijken naar een hoop flauwekul. Maar goed, ze hadden daar gewoon nooit moeten gaan zitten. Maar in ieder geval, dat gebeurt dan toch. En die Nick, daar kon je aan zien, die Nick. Ja, die heeft ook, laten we zeggen, de schurft in. Die heeft gewoon de pest in op die Simon dat hij het duo de nek omdraait. Die voelt zich afgewezen. Die partij speelt hij. Ja, en nou zit hij maar. Ja, want hij denkt, ja, hoe moet dat nu verder, denkt die Nick. Ja, zonder die Simon, want die Simon is natuurlijk de populairste van de twee. Bij de fans en bij die meisjes en noem het allemaal maar op. Ja, dus ja. En hij vraagt zich natuurlijk af, ja, wil het publiek mij alleen? Ik ben wel de betere zanger, denkt die Nick. Maar ja, zit het publiek alleen op mij te wachten? En gaat dat dan lukken? Ja, en die angst, die zie je in zijn ogen. Die onzekerheid, die zag je op tv. Heel mooi. Ja, en die gasten hebben elkaar eigenlijk niet zoveel meer te vertellen gewoon. Nee, die Simon die is dolblij dat hij er klaar mee is. En die heeft helaas ja gezegd tegen nog een aantal concerten die al in die agenda stonden. Ja, nee, die moet je wel volmaken, oké. En dan doen we nog een paar afscheidsconcerten. Die Simon denkt, oh, wanneer is dit afgelopen? En die Nick, die zit intussen maar na te denken, ja, hoe moet het verder? En wat moet ik nou? En moet ik nieuwe muziek gaan maken? Of moet ik gewoon mijn oude hitjes blijven zingen van vroeger? Dat is daar allemaal aan de hand. Dat hebben wij gewoon allemaal gezien. Maar wat er echt aan de hand is en hoe het echt zit, daar hebben wij helemaal niks van gezien. Nou goed,
Ik wens de heren in ieder geval wel heel veel succes in de toekomst.